In Dok 6 in Panningen heeft zondag het Pijl en Maas Open Podium plaatsgevonden. 23 acts op het gebied van muziek, dans, hip-hop, streetdance en dansballet en theater stonden op het podium. Manchester, England, England, across the Atlantic Sea. And he's a genius, genius. He believes in God. I believe that God believes in Claude. That's him. That's him. Daphne Leenders en Floor Aan de Kerk presenteerden het programma. Ik vind het heel leuk om te zien dat zoveel mensen gewoon hier op een podium durven te staan en te laten zien wat zij leuk vinden om te doen. Het is ook leuk dat er heel veel verschil is tussen wat mensen doen, want je ziet echt de kleinste en je ziet ook gewoon volwassen mannen die dan gewoon leuk liedjes gaan zingen. Dat vind ik dan wel heel leuk, dat verschil, en alle leeftijden. When you're out there without care, yeah, I was out of touch. But it wasn't because I didn't know enough. I just knew too much. That made me crazy. Does that make me crazy? Does that make me crazy? Ja, hebben jullie zelf al veel ervaring met presenteren of is het voor jullie ook een soort van open podium? Ja, ik denk wel dat je dat kan zeggen. Ik heb dit nog, dit is eigenlijk mijn eerste keer dat ik zoiets presenteer. En ik vind het tot nu toe heel leuk om te doen. Ja, natuurlijk heb je al een paar keer een spreekbeurt gehouden of zo voor de klas, maar nog niet echt voor zo'n groot publiek wat hier bijvoorbeeld staat. Wij zijn van Didi Dance. Oké. Yes. Van de groepen van Panningen en Meijel. Ja, dus, My name is no, my sign is no, my number is no. You need to let it go, you need to let it go, need to let it go. tot nu toe gaat het best wel goed, vind Ja, ik. we zijn echt trots. Ja, we zijn heel trots. Alle leerlingen hebben heel veel plezier, dus dat is heel leuk om te zien. En ja, nu alles opruimen.